So, when I'm a big bar, all of this marapen and Nike. 1 million de mango piki tramantin amandra bong. This man at the festing. National project. We want to also the pen a wall deck. Paradise and a be nice. And uno washing twice. Da me big bar van af post 8. The Mark, Wall Street. The man a Clock House. MSD say sit Afrikaan. Bikers unit in the stad. Take on met you. San subscribe. En een Volvo. Dappe na Ondrebong Rotterdam. Ready zo. Na adecoloog. Afgestudeerd van decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschappen. Professor in decologie. EGG, gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig gezegd, in je EG-programma. Tabadek. En dan de mataki growing tidoro, a sekala dotiris na padiwinti doro, a wayala den dagwe a padiwinti, an op chinso padiwinti. Want mevrouw Harriet Ramadin, ze stond erbij en ze keek ernaar. Ze zag geen 2 beren broodjes smeren, maar ze zegt de winden waaien en dingen mee aaien. Niet aaien, wel, de ma, I want to den dak dappen in Nigeria. Zo. Maar gelukkig, want is dat van die keer man de onderling. Nou, wat je want trouwens, dat is niemand dakloos geworden. Dat alle de dag weer dat mensen geen plaats hadden om te blijven. Het is geen calamiteit geworden in deze zo. Maar ze zijn werkelijk daar geschrokken van de schrik. Dus 5 huizen hebben ernstige schade opgelopen. Baka die wan winti sasotrangen. En dan met actiemisref pedemaf MSDD. Want tena wagi e reitranga, dout nap dape e loer fu fletsma. No as man of fletsa winti, Ut play tof mana, koshi. Zo. Maar gelukkig geen persoonlijke ongelukken te betreuren in deze. Maar het natuurgeweld heeft laten zien dat de natuur ook telt. Zo. Doe aangifte no. Dek. En dan im geberekend dat je wat antecedent onderzoek doet. Ano families macho regio odweng. Ano uit bemoeizuchtigheid. Maar controle is geen daad van vijandschap. En sociale controle daarom ook niet zo. Naar zeggen van Chandrika Prasad Santokhi, de voorzitter van de VHP. Tevens een voorzitter voor een coalitie. Dat man doet een beleefd verzoek met een procureur-generaal. Voor doen we onderzoek naar 11 personen die mogelijk benoemd kunnen worden in de functies bij dit nieuw te vormen kabinet. Zo. Dat bevestigt de woordvoerder van de coalitie. Dat is Albert Ramdin. Je hebt gerekend, isha tempo pas aan de begintijd. Tapu tempo. Zo. Die brief is niet fake. Want we los maar bij actie vakang. Tak mangere minister na alasei en in een ministerie na wa mane doe mee vaka in een besluit voor een ministerie. No wa mane doe mee maar arkino. No wa brief naf commodores. No wa briadores. Sabi naf commodores. Oké, arki verzijden dus zo. Behalve de naam van Ramdin zelf komen ook nog op de lijst voor Krishna Mathura, Riyad Nur Mohammed, Armand Aghaiber Singh, Pranat Seudin, Rishma Kuldeep Singh, Albert Jubitana, Nanga Gracia Emmanuel. So, nos kreki, want Bronto Somoharjo is er ook bij. En u, Ramsaran, Nanga David Abiyamofo op de lijst van 11. So, dus de procureur-generaal Abif Douan is een dent onderzoek dikke Willem zingt. Dat Goluku zie, kijk en Volvo. Dat allemaal kunnen zeggen, laat je handen zien, laat je tanden zien. Zijn je nagels vuil? Ja, Abif check Luku if you know taekwondo, no from a distance. If u kan vertrouwen you. If in een shiki na edeptje, if in een last voor kleptomanie is het besmettelijk. Zo.
Dus de APG doet een onderzoek dus. Want een lijst circulair. En om eens mijn actie van kan. Want hoe komt het dat die op die lijst is? En maar deko, van kan tak, minister nou aan tak stop. Stop. No probeer skopa baldati. Want dan wat hij me deko. Maar dat eigenlijk de eerste de minister. Ook toen ben de wan broemtje jaren met tak stop. Arki lukusi luister hoor begrijp kijk en verstaan. Toch, het moet niet gekker worden dan gek genoeg. Want in gebreken dat in een vertegenwoordiging, dat logisch toch, dat je pot je stemt op een partij, dat je een serieus vertegenwoordigt, dat is toch meer dan logisch. Maar terwijl we voor mek een beleid, dat wat eigenlijk van we takken, we zitting, dat we zitten aan den deskundige. En if je politieke partij op de deskundige dat in huis, dan zet jij jouw deskundige, geen deskundige. Want is go tegen hem af abob dadelijk. Dan lukken naar abob. Tegen de minister vie. Me wan shiwa bloemtje jari. Dat is op sa bravo tegen. Ik plant geen bloemen. Zo, ik plant geen bloemen. Dus ik kan berekenen taki. Nou één keer die broeia dollars nam komen dollars. Want eigenlijk de mij zoek op zoet fire. Maar in een fire die de zoet dat onder gewoon met de lange slang hoe dat erbij. Je begrijpt wel wat ik bedoel toch zo. Maar ik kan berekenen taki. Dan nou officieel een onderzoek ebigi. Fuka lukusi en valfu. Tak alle de potentiële kandidaten. Zo. De goed gescreend. Je leest haar tekening en valfu. Ta. Dek. En na het feit dat de mas Akasulu I Love SME Suriname baka in kredietbeoordeling. De herstelperiode. Die a bankwezen baka a downgrading disi na minimaal 2 taya. 2 tires. 2 kalender. Daarmee bedoel ik dat voor kan komen baka tap drive. Aan het tak drive eerste versnelling ram. Nee, kan die nog geen versnelling. Kan daar wel een lolos ref eten. Maar gewoon van stop go achteruit. Je begrijpt, en het op een helling. A handrem no hori. A bigger rollen. Na draai het wieletje nog eens om. Je nog maar klappers in de handjes. Want awagi is sakka gwen om I downgrade. Dus dat outek minstens 2 jaar. Voor isabi, u kan tak over herstel. Je begrijpt. Want a downgrading is niet een corona downgrading. Dit is na a downgrading weekens isabi te libi pe want do mensen ogen dingen toch. Isab de wampe soms een man daar een feestje. Ama irrigeren play biggie thing. Nauwelijks ama parkeer. Yes you want sleepwagen kon teka ma waji. Want na 6 moet bij Yokohama lukken van. Je begrijpt wat ik bedoel, toch zo? Maar tefkeba, aba nieuw kentekenplaat nooit one day go bij. Je begrijpt wat ik bedoel, zo. Dat want dat je aan kredietwaardigheid nog bij Bundesliga. Hij voldeed dus niet aan zijn betalingen die hij eind van de maand zou moeten voldoen. En na kredietwaardigheid dat de mij check, lukusi en volvo. Dus dat hem geberekend dat in een beoordeling. Voor kredietwaardigheid voor Sernang. Dat lijkt van de mas, akasulu Serna opnieuw. Want bij de CCC. Crack consuming countries dat wat tak je nyalai. No u kon de say crack het. En le crack het. Dat eigenlijk we op een spaargebrek. Want continental alle money ik ba op 1 plek. Je begrijpt wel wat ik bedoel toch zo. En ook toe investeringswaarde. Want de bangi o abentrangen. Voor de manka op krediet voor kan verstrek krediet. Dat want taki outek minimaal 2 tires. 2 kalender. Fos a country kon bununus baka. Baka die de mas saka sulu in a rating no de. Je leest haar tekening en volvo. Dek. En daarmee bar je tak krombanti kan make you wagi das ballet. Maar saptaki Carfix kwata kisun sing wan nieuw bezending tweedehandse banti. Dus eigenlijk nog een krisman af burja doris moro. Tak iwagi naf dans ballet is a pere door het tong Carfix kwata. Je leest haar tekening en volvo. Dek. Maar dan, wacht die even, zij gebeurt eigenlijk. Want dan, plotseling, walop broeia doris, ik kom doris. Laatste moment we jere, dat mensen hun zaken worden verlengd. Plotseling, de mij teken wan anaconda contract. Pe bijna des massa iko in a functie, een gijzel a functie. Voor een los geld.
Want als je die functie wil hebben, dan in Jukla cel een extra monitor kom je desma. Meneer Held, je begrijpt wat ik bedoel toch? Wanneer de mensen zoeken of de held zonder of de heldhaftig. Begrijp je? Want tefkeba dat de vet was stray, omdat ze van mening zijn dat ze onterecht uit een functie zullen worden gezet, waarin ze misschien nooit hebben gefungeerd, maar die toezegging al was gedaan en juridisch klopt het als maku. Maar mijn God, vraag jezelf iets af. Wanneer je in de spiegel kijkt, ben je trots op die lantendadel die je daar ziet? Die dat geld van die belastingbetaler gewoon een namelijk broodje met sausage, zeep, zangading, sausage peper, zo. Arki, luku, si, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. Naar zeggen voor Mike Noor Salim, de bijna gesuikerde minister. Dan mataki, nee, geen jugu, nee, is er niets aan de hand. Die en die, dan mataki, je non bemoei, zo. Ten aanzien voor Atori die Ube Jeremia. Taki Melvin Bouva, ben de ingeschreven, benoemd, geplaatst. Anyhow, Jeremia takamo kisun singwa aitiko als beleidsadviseur dat naar buitenlandse zaken. Dus misschien omdat hij nu vaker buiten gaat moeten zijn. En eigenlijk zou hij buiten zijn. If Ubero konanga akistelsel sa meneer Krusu Arnold Kruisland bestel voor. Je begrijpt wat ik bedoel. Maar hij heeft berekend Taki. In een specifiek geval die dank de bijna gesuikerde minister Taki. Als dan alle kankantri van je bedoel. Niets aan de hand. Die en die. Dat wat Taki is maar dan bemoeid. Zo. Je leest tekening en volvo. Ta, pa, dek. En dan isap libisma. Nanga lolotaki anaika bamo. Want in Suriname is niemand goed. Nee, serieus, isabi mesena big up gala de matapa hustle. Isap zei omdat zolang ik itek one step up in a Libi, I hustle, dat de ma herinners matak mamote yer amat isap amat amabeski de taxa ma bere of ina sa bravo. Na bravo beru van of de ine bribi. Na maar ken bi. O me soort sanje yere. Zo. Dat is leven de mens hun mond. Zo. Want hoe ben je meer kabalebo? Dat die is niet goed. Die ander zou goeder zijn. Wij zijn het goedst. Dat hoor je vaak van de mensen. Nee, pardon, geen goedst. Goeder, goedst, nee bestaan. Beter, best, zuiver. Maar is dat in alibi? Zoek of de gewoon goed. Goed omdat het gewoon is en gewoon omdat het goed moet zijn. Begrijp je? Dus nee, inaf kon blijven ai zo boem. Ai, maar dan luister nog. Want de kritieken over Biggie Bravo als VP. Want eerst de matak ujamanga ambra. Dadelijk alle de man van oppositie Biggie weer val helm koi na sal. Wat is dat met ik bana gewoon bodok dan bar boe. Dat de amada wis kleu boe. Kleu wel boe dan lure me kadre dan bar boe dan dok. Bank ambra bos as je bent. Begrijp wat ik bedoel? Zo. Maar ik heb berekend tak trouwens tak gelukkig want dan hoeven we niet met onze valhelm te komen. Maar a kritiek over ja, Brunswijk als VP, hoe kan het? Dan gaat hij niet kunnen reizen. Dan hoe gaat hij doen? Want weer Interpol is zoekamang. En dat me Interpol bellen man. Of dat mij zoekamang. Dan kan zoeken sa daar Facebook. Ach man, ik zeg het man. Zo, maar ik heb berekend dat je in die dat de man tak we begrijpen het kritiek. Maar if a volk bepaalt. En lek van toe biggie partijgos do aan tafel. Dat utak ano 28 zetels VHP kiesie. Dekke Willem zing a volksuitspraak. You bepaal. Wanneer you sting edwin, you sting kan pot ding. You sting pot ding en you sting ben poer ding. No you sting bepaal tak na wo setting. Zo en dat wo setting wie is wo. Ken je wo? Oké, nee, wo is way. Zo, samen. Je begrijpt. Want als ano wan regeer koek. Als aan regeer machtig, als aan regeer verantwoordelijkheid. Zo. Biggie Bravo geeft aan. Tak zeide mekweduso. Waarom zijn jullie zo? Want die hebben go om wat lichtgekleurd man. Isabi toch lichtgetint. Zo. Je volgt een structurele discriminatie in een model. Die hebben go om een kringkleur lichtgetinde. DDB. Desiree Delano Bouterse. Ook met vonnissen. Er er twee. Ik heb dat voor bravo. Kan de bravo afwang. Maar boos dat Biggie Moro ding. Biggie Moro eng. Bravo stak bouta Biggie. Ja maar Biggie Moro bravo. Maar wat toevonnis zijn ik en heb ze. One lokale Biggie zaak. Dan een internationaal x aantal zaak. Maar hij had meer dan één. Ik heb meer veel meer dan bravo. Maar desondanks Ube Jeremia.
Ja, hij gaat geen president kunnen worden. Dan nou maar vrij. Dan dat hij. Wel, hij is 10 jaar president geweest. Zo, dat is een biggie bravo taki. Maar agerlijk te ego om wa fima pensioen. Agerlijk te ego om blaka buba. Het lijkt er bijna op aan een meetak dat je dat is een bravo taki. Te ego om wa super akudo of wa super samaka kan de wa super okanisi. Dat zijn de super problematisch. Je leest haar tekening en volvo. Dus hem geberekend taki. A kritiek is te begrijpen. Maar naar zeggen voor Chandrika Persat Santoki. Dat een oordeel vanuit het verleden. Maar oordeel vanuit a heden gomit a toekomst en sauan bereik samen. Laten we het target stellen. Korpot a regeerplan na a regeerakkoord duidelijk die alles maar fuka lees a tekening en Sabrina Saukong. Asamus dele kwam programma overzicht. Dan kan de eventjes dat per wijzigingen voortbehouden. Maar dan kan de agenda punt 1 tot 16 wijzigingen voortbehouden. Nee toch zo. Want structuur moest de. En daarom met Chandrika Persat Santoki. Zodat zij BG Bravo. Het taxibedrijf Ulten Commit a Volksmuziekschool. Voor de kan staan voor. Taki na die richting en na zo'n setting. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Ta. Pa. Dek. En dat was bij Bon de Repa Boy. Want hem geberekend dat San net doet met geweld. If een vrouw schrijft nou een gang van je teken dan. Ano in New Delhi jude. Je begrijpt samen bedoel? Wel, een vrouw van 22 heeft aangifte gedaan tegen Afkwart Saka Bongrabita Jamaican Rohan J. 31 jaar. Want hij geberekend dat na ongevraagd, zonder toestemming. Dat mango leitervloed van vrouw poer uit een appartement. Wegens aman bij de gatekeeper en aman bij op de key. Like een eigenaar voor een appartement. En dat is plotseling eigenaardig. Want aman heeft toegang tot een woning. Bakker dat de vrouw jaguar aman hij moest toen vertrekken. Hij heeft gewacht tot ze zijn geslapen, tot ze in slaap zijn gevallen of gelegen, begreep je? Doordat de dames berekend dat ze kunnen de sleutel eruit halen, is je toch pura schrotten uit als slot, dan is je toch, heb je geen probleem, je slaapt rustig en vrede en reken dan op God. Maar eigenlijk is het probleem toch gebeurd. Beter de bel liba schrotten, want dan zou het onmogelijk zijn voor een poesa schrotten. Je snapt het wel toch, de bouwvakker begreep pas aan, misschien deze dames niet. Zo, dus dan berekend dat afkwart Saka Bongrabita laatste plangen van Kumakoisi. In de vroege ochtend van 29 juni. Dan maar sluipen door het in Aruba. Perentu dames Besribi. Onder bedreiging voor een neffi. Dan maar leitervloed af de dame teki. Charengo pot iwa appartement apart. Per amatosha poëzie ongevraagd naar een dame. Onder bedreiging. En een dame bij Fred Derby. Tak amau boren. Dus abereken tak weet je. Dat beter de vind gewoon rustig. Maar het is toch geen stijl. Shape zangen afkwart zakken. Alsof dat niet genoeg is. Dat bongrobita filma san beisho. We aan het inwa agustaat we tang. Dus als slachtoffer ben je zo gechoqueerd. Dan kan je maar jator schrijf naar een nechta. Ababi verwacht die nechta Lucenda. Na Astrid Belliot et ik telefoon bedoel. Bel des maar van komen te wanen. Taxibedrijf Fulltank. En dat no kan no een play. No een Jan Klaassen of Telepoppy. Maar na gelijk politie. Zo. En dat is go to koinatori. Dus hem geberekend taki. A afkwart Saka Bongrobita Jamaican Rohan J voor 31 jaar. A kokolo kolo. Zo. Je leest haar tekening en volvo. Ta, pa, dek. En honneponnen een mini donut poli aan de Mexico-straat nummer 8A. De bakken in full effect, maar luister, zie hoor, kijk, begrijp en verstaan. Neemt u alle COVID-19 maatregelen in acht. Mondkap verplicht bij het betreden van de shop. En u gebruikt taki een hand sanitizer. De lidapa visie voor ons met u Anushka Continel. Honneponnen een mini donut. Decologisch bekeken. En groen, tramatak ano asibere wan groen ma fast aan dapen na groen no luku e wakabung. Nee, de rustig. De san eset boeng. De libe meka tan groen. Je begrijpt? Zo. De NPS-voorzitter, tevens parlementariër Gregory Rusland, begrijpt enigszins het kritiek dat er geleverd wordt op de voordrachten. Wat im geberekend taki, die de mayere taki, BG Bravo wordt VP. Om eens met tak zeg voor God, koko be kwenten in een briefje. Zo. Maar Arki, luister. Want de omes ma actie tak ma ja.
Eigenlijk NPS no mag skrekkie. Want isap tak hoe ze tam mapane zijn. Ja, tak ube de tam mapane. Isabi toch, je hebt wind gehad, geen rukwind. Isabi dat was een schutwind. Je hebt rukwind, dat is ruk den dak lusu. Maar je hebt schutwind, dat na pekie zwama anu de seka man. Isabi dat is schutwind. Dus de schutwind dat heeft mapane. Maar dit is de toeman die zie. Bij andere toe politieke partijen. Maar ik denk toe vertegenwoordigers in Azani. Dus we hebben even een schutwind effect. Maar na zeggen voor Gregory Rusland, dan uno kan barbecue, toen citranga. Begrijp je? Naar zeggen van de voorzitter, dan kunnen ze niet te luid praten. We zijn niet in de positie om eisen te stellen. Zo. Want om eens mijn takatori van bankroof, dan mijn takatori van drugsmokkel, dan je tak ja, bravo belonanga was kopu bakawamang. En dan mijn tak ik kan hem skoppen, maar arki. Lieve mensen, man. Wie in Suriname is goed? Nee, niemand is goed. Oké. Maar dat zijn eisen. Maar begrijp zo wat. Dat kon ja, maar wie is van of van jongen? Bravo, ze heeft toe. Maar arki nou. Amap zou een democratisch proces. Bij jou kan stem. Al de mensen die vinden dat ze goeder zijn, beter, ja, anyhow, je begrijpt wat ik bedoel. Ook toen bij kies een gelegenheid voor doe mee naar een laatste volksraadpleging, kiesologie, verkiezing, voor je kon kies als steun voor a people. Want if je lobbying of niet, het is democratie en een meerderheid bepaalt. En een minderheid verdwaalt. Want if you in minderheid van mening hebt, het kan niet, het past niet, is het jouw mening en daar heb je alle recht op, natuurlijk. Stel je voor, want in Alibi, ano alles small loop je, dat is meer dan logisch. Maar ik heb berekend dat de icon, dat het nemen van het eindbesluit, dat jullie een democraat, en een demon, ja, want je want een demoncraat. Je man een demon, je begrijpt? Nee, maar if je nou een democraat, dat je begrijpt dat, hoe is je mening naar links? En een meerderheid mening naar rechts, dan je mag je minderheidsmening, maar je hebt wel respect je aan meerderheid en leg je daarbij neer, omdat dat naar democratie, je begrijpt wel samen bedoel, zo. Je leest haar tekening en Volvo. De NPS maakt duidelijk dat if je lugu a uitslag voor een verkiezing, dat is het desondanks NPS gronanga 10 ding, maar a tackle die tek ding na een oneerlijke beoordeling voor de sting landelijk in een verkiezing. Zo, en dat is berenje ding. Daarom zegt Rusland, we zijn niet in de positie toch? Om eisen te stellen. Ze willen niks eisen, niet eens een eisen. Lastige meisje. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dek. En dan maar zijn we apart big up. Die alle de fans voor het programma Tapadek in Nederland. Serieus. Ja, alle de mannen gaan zijn hoef. Kraaien nest, sabi toch? De man met dat bummer passie. Ja, ze is Volvo. De mannen Turnhout, Antwerpen, Bergidape. Want im geberekend taki, altijd met tegen tak na één gevoel, wang sfeer, maar na toekondre. Wat taking na toekondre, maar na one dek. Je begrijpt, zo dekologisch. Want im geberekend taki, wan monitor kon haal op. En dan je acties revi. Komt het uit Rusland? Nee. Komt het uit Cuba? Nee. Komt het uit Equatoriaal Guinea? Nee. Komt het uit Haiti? Nee. Zo. Ja, je Hollandse vrouw komt je halen. Weer Jasmi boy. Zo. We arki lukusi, luister, hoor, begrijp, kijk en verstaan. We beginnen wat big up die aladesma. Die maken mogelijk. We zullen geen namen noemen, want anders zijn we morgenochtend nog niet klaar. Die maken mogelijk dat we power commit I love SMA Suriname. Akondre pewetang. En hoe hoop dat alle de man die een bad mind destra na mang na Holland kon kiezen nou na de verstand. Tak baboon tere na aher baboon. Dus wees in een loba kondre pede mij tang. Maar hoor je van miri boong. En of hoe dat je bedel kontinel. Want u sap taki. De mij tak disi de tak dati. Maar om even de denarij te de monitor en make over. Zo. Je leest haar tekening en Volvo. Dek.
En positie. Ore. Positie. We go wil. If ik had even soort kawina bed bezingen. Positie. Zo. We volgens mij naar positie. Ook toen binnen de politie. Zo. Want ook Jeremia, taki ook want to functie. Ik kon een sabi even naar formeel. Want schouderklopje zal er geklopt worden. Op de schouder komt er wat bij. Maar Jeremia, tak aan een officiële functie. Maar naar gewoon rang. Je begrijpt? Want plaatsvervanger PG. Nee, aan een PG. KC, no? Voor plaatsvervanger. Zo. Je leest haar tekening. En Volvo zijn er meerdere verrassingen op komst. Wie wordt de minister van Justitie? Wordt het de future Poetin? Wij ben en blijven benieuwd. Zo. Wil je zien? Zo. Ben de adekoloog. Afgestudeerd van Decologisch faculteit. Gespecialiseerd in de decologische wetenschap. Professor in decologie. EGG. Gecertificeerd. Dat wil zeggen, eenvoudig, gezellig, gezegd, in je eigen programma. Dat padek.